knutseleer. En wat het precies is, weet ik niet, maar ik vind het wel een stoer afdak. Ja, dat zal dan Bart wel geweest zijn. Of Janneke moet heel handig zijn, dat kan natuurlijk ook. Oh, oh. Ook een hond. Ik vrees het ergste. Oh, dit is toch van heel vroeger, of niet? Dat is veel minder tijd, dit. Ja, daar stiet wel aan uit, maar... Nou beginnen er ergens tweeën, één of tweeën, mobiele telefoons die beginnen dan... Vuur gaat. Kijk nou eens! Ja. Goedemiddag! Hoi. Schrik niet! Hoi. Schrik voorzichtig. Ja. Ben je Janneke? Ja, klopt. Ja? Of kennen we ook gewoon Limburgs praten? Ja, mag, maar ik spreek alleen ABN. Maar ik versta het wel. Janneke, Ja. wie heeft dat afdak gemaakt? Bart? Oké. Ja, nou, ik twijfelde nog even, want voor hetzelfde geld was jij Was enorm ik het? handig. Nee. Dat is wel een knutselaar, hè, die Bart van jou. Ja, wat is het? Want wat is het eigenlijk? Ja, een motorkap van een auto. Maar in een motorkap zitten meestal geen lampen. Special effect. Special effect. Ja. Eh, Oh. hangt er nog niet zo lang volgens mij. Nee, hangt er nog niet zo lang. Want de vorige keer dat wij door Merselo reden, toen was dat nog niet. Toen waren we bij hem aan de deur. Ja. Dat is ook een knutselaar, geloof ik. Ja, dat zijn vrienden van elkaar. Oh, kijk. En waar is Bart nu? Werken? Oh, die is werken. Ja. Knutselt hij voor zijn werk ook? Hij werkt in de bouw, ja. Kijk. En wat doe jij? Ik werk in de zorg, in het ziekenhuis. Oké. Hier vlakbij? In Helmond. In Helmond? Ja. Is dat ziekenhuis hier vlakbij niks dan in Venray? Heb ik ook gewerkt. Ah, heb je gewerkt? Ja, heb ik gewerkt. 8 jaar lang, ja. Oké. En waarom ben je daar weggegaan? Gewoon wat nieuws. Gewoon wat anders proberen. Jij bent zo'n type die af en toe wel een beetje verandering nodig heeft. Jawel. Beetje variatie in het leven. En ben jij dan zuster Janneke? Nee. Ik ben telefoniste Janneke. Oh, telefoniste Janneke? Ja. Ja. Oh, dus je staat niet aan het bed? Niet meer, nee. Niet meer? Nee. Oké. Wel gedaan, maar niet meer, nee. En dat is, neem ik aan, ook een bewuste keuze geweest? Ja, klopt. Werd het te zwaar? Ja, fysieke klachten. Kijk. Ja. En hoe lang is dat geleden dat je die switch gemaakt hebt? Een jaar of 4, 3, 4. Maar goede keuze hoor. Ik ben blij mee. Ja. Prima, ja. Want heeft dat te maken met de toenemende druk in de zorg? Dat het voor jou gewoon niet meer te behappen was? Nee, het was fysiek, mijn rug trok het niet meer. Bart, hou je mond. Ja, hij praat mee door de camera. Ik kon het niet, kon jij het verstaan? Nee, ik kan het niet verstaan, maar ik kan hem wel horen. Het is jammer dat we hem niet... Hallo Bart. Het is jammer dat we hem niet kunnen zien. Nou, hij kan ons zien. Ja. Hallo? Ja. Hey Bart. Wij zijn van L1-programma onderweg. We staan even met Janneke te kletsen. Is dat goed? En toen bleef het stil. Die staat nou ergens op een bouwsteiger of zo? Ja, die is aan het werk. Die staat op de bouw, ja. Oké. Had hij vrij met de vorst van afgelopen week? Nee. Is dat niet meer? Nee, maar ze zijn de ruwbouw zoals ze noemen is klaar. Dus zij kunnen binnen aan de slag. Dus dan gaat dat gewoon door. Oh, lekker. Ja. Lekker. Hey, en dan zie ik nog Harm en Sophie Ja, op het bordje staan. klopt. Waar zijn die? Op school? Bij hun moeder. Ja, op school hoop ik nu. Nee, klopt. Oh, bij hun moeder. Ja.
Want ze zijn niet van jou? Nee. Oké. Nee. Dus je bent... Hoe lang ben je in het leven van Bart nu dan? Ruim 7 jaar. 7 jaar? Ja. Oké. En samen geen kids? Nee. Samen een hond. Oké. Maar die staat niet op het bordje. Nee, die staat op het andere bord, waar de plantjes in zitten. Echt waar? Oh. En ik denk dat hij voor het raam staat, maar... Want ik hoorde hem wel. Ja, het is een flinke bullebak. Ja, zo klonk hij ook. Ja. Oké. Maar luistert hij een beetje naar jou? Ja, jawel. Oké. Ja. En wie gaat er het meeste met de hond op pad? Als we samen thuis zijn, samen. En anders degene die thuis is. Oké. Dus vandaag was ik het en dan vanavond Bart weer. Oké. En hoe vaak komen Harm en Sophie ook hier naartoe? Jazeker, ja. Hoe is het geregeld? Goed. Ja? Ja hoor. Maar is dat, ik neem aan dat er afspraken over zijn gemaakt. Is dat, zijn ze meestal in het weekend hier? Om of? het weekend. Om het weekend. Oké. En dat klikt goed? Dat gaat prima. Ja? Ja hoor. En wat doen jullie zo al dan samen? Nou ja, de kids vooral achter een scherm, hè. Dat is helemaal in tegenwoordig. Oké. Dus ze zijn dan hier, maar ook weer niet? Ook weer niet. Nee, maar ze zijn verder hartstikke gezellig hoor. Oké. Ja. En ze doen het goed, dus Mooi. ja. Hey, en is Bart, is die van hier, van Durp? Ja, Bart is een echte Mersloos. En jij? Een Groningse. Ja, dan is de volgende vraag natuurlijk voor de hand liggend. Hoe komt de Groningse in Merselo Ik ben terecht? hier opgegroeid hoor. Ah, oké. Of althans in Limburg opgegroeid. Dus, Oké. ja, maar ik kom oorspronkelijk van Groningen. En waar in Limburg ben je opgegroeid? In Wansum. In Wansum. Oké. Ja. Maar ik woon liever hier. Vertel. Ja, Merselo is een leuker dorp. Oké. Ja. Een stukje kleiner dan Wansum, denk ik. Dat weet ik niet. Oké. Wat maakt Merselo zo leuk? Gezellige mensen. Ja? Ja. Oké. Want hier hebben ze met de carnaval die varkens... hoe heet de Vasteloofse? Ik vier geen carnaval. Oké, dus dat is jouw Gronings DNA misschien? Ja, dat zal. Ja. Ja. En Bart, viert hij wel carnaval? Jawel. Ja. Dus dan zit jij... Ook gewoon hier op het dorp. In een plaatselijke café. Oké. Oh, er is nog een café? Jazeker. Oh, hier aan het einde van de straat? Ja, we hebben alles in de buurt. Ja, behalve een dorpswinkel. Ja, maar ja, vennerij ben je ook zo. Ja. Dus dat maakt niet uit. Oké, maar nou hebben we het maar over drie dagen per jaar, hè? De vastelovend. Wat is er nog meer leuk aan Merselo? De omgeving. Uh-huh. Moet je boodschappen doen, ben je zo in vennerij. Wil je wandelen met de hond, sta je zo in een natuurgebied. Verschillende natuurgebieden. Je hebt de Ballonzuil, je hebt de Weverslo, je hebt de Loobeek. Dus je kan met de hond lekker overal op uit. Nou ja, de mensen zijn heel gezellig. Nou, ja, in het café is het altijd heel gezellig. Er is veel te doen in het dorp, voor de jeugd, ook voor de ouderen. Goed onderhoud in het dorp. Dus ja. Men let ook nog een beetje op elkaar? Ja. Men zorgt ook nog We voor hebben allemaal elkaar? een camera. Nee, en men zorgt ook voor elkaar. Ja. Oké. Ja. En dat zorgzame, dat zit ook in jou, anders was je de zorg niet ingegaan? Precies. Ja. Was dat een roeping voor jou? Ja. Nou ja, roeping. Ik heb altijd zuster willen worden, dus ja. Dus vroeger had je ook een dokterskoffertje en dan plakte je overal pleisters op? Nee, Op iedereen? nee, dat niet. Dat Nee? niet. Nee. Nee, dat niet. Maar wel altijd zuster willen worden, dus dat ook gedaan. Oké. Ja. Nu zeggen mensen meestal over hun eigen ziekenhuis dat er van alles aan mankeert. Maar dat is ook logisch, want meestal hebben mensen geen ander ziekenhuis. Hoe is het in Helmond? Goed. Ja? Ja. Ja, hier in Venray ook, dus dat was het ook goed. Wat merk jij als telefoniste van de drukte in de zorg? De lange toegangstijden levert heel veel irritatie op. En wat bedoel je met toegangstijden? Toegangstijden als patiënt zijnde dat je gezien kunt worden door een arts. Oké. Die toegangstijden nemen toe. En ja, dat is heel vervelend als je klachten hebt. En je komt daarvoor bij een specialist in het ziekenhuis. En je moet nog enkele weken, soms maanden wachten totdat je geholpen kunt worden.
Ja, dat is heel vervelend. En toch heb ik het gevoel, want ik ken jou nu al 10 minuten, dat jij iemand bent die niet alleen toen je nog aan het bed stond je mannetje staat, maar dat je ook aan de telefoon wel je mannetje staat. Ja. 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 En is het dan soms moeilijk om toch vriendelijk te blijven? Als mensen geen geduld hebben? Nee, want ik heb er wel begrip voor. Draai de rollen om. Als ik de patiënt was en ik zou bellen, zou ik ook geïrriteerd zijn als ik pas na 3 maanden een afspraak kreeg. Dus. Ja. En dat is het vaak ook. Toon het begrip. Toon dat medeleven. En dan ben je al een heel eind. Dan ben je al een heel Ja, eind. ja. Zou je andersom ook willen. Ja. Zoals ik te woord gestaan zou willen worden, zo probeer ik ook de andere mensen te woord te staan. Mensen willen zich gehoord voelen. Jazeker. Ja. Ik vind het gezellig. Goed zo. Ja.